gaan het niet hebben over Medisch Centrum West, maar over Medisch Centrum Best. En jij vond het al best, dat zei je net, Arnoud. En dan gaan we over praten met Arjan van Bavel. Want die speelt daarin. En niet alleen dat je daarin speelt, maar je doet het helemaal zelf. Dat die productie welkom in de studio. Leuk dat je er bent, Arjan. Dank. Medisch Centrum West, jij als theateracteur en theaterproducent. Ja. Dat is een gewaagde sprong. Ja, nou, ik doe dat al een jaartje of 5. En dat vind ik heel erg leuk om te doen. Dus, ja. Hoe heette je vorige voorstelling ook alweer? De Vlaamse Pot. Ja. De Vlaamse Pot. Oh, ja, ja, ja. Pakte je gelijk een goede naam? Ja, en daarvoor heb ik de Boeing Boeing gedaan. Dat was een beetje traditionele. Heeft John van Eert ook gedaan, toch? John van Eert, 10 jaar. Dus dat is inmiddels alweer 13 jaar geleden. Ja. Ja. Wil je de nieuwe John van Eert worden? Nee. Want John die maakt echt iets totaal anders. Ja. Het zit wel in hetzelfde segment. Het kluchten. Het kluchtachtige. Ja. Hij maakt meer comedies, denk ik. En wij maken iets meer klucht. Ja. En een klucht is eigenlijk dat je het nog iets groter maakt dan het is. Het is allemaal ook met deuren. Deuren en verwikkelingen. En die mag niet weten dat die het met die doet. Wat vind je daar zo leuk aan? Nou ja, het is eigenlijk een nostalgie dingetje. Dus ik kende het vroeger natuurlijk van John Lanting en Piet Bamberger. Bij de Tros werd dat uitgezonden, dus daar keek ik altijd naar. En dat vond ik fantastisch. Ik heb er heel lang niet over nagedacht. Tot ik klaar was met Atje van bij Paul, zeg maar. En toen heb ik even een paar jaar niks gedaan. En toen was ik in Antwerpen en daar zag ik het Antwerps Theater. En die doen dat ook fantastisch. Dacht ik, eigenlijk is dat genre een beetje weg uit Nederland. Dus ik denk, dat ga ik maar eens een beetje nieuw leven inblazen. Mm-hmm. Het is ook een beetje een gevaarlijk genre, vind ik altijd. Want je moet het gewoon goed doen of je moet het niet doen. Ja. Dat halfbakken werk, dat slaat niet aan. En dan komt alles ook niet tot zijn recht. Nee, dat klopt. En daar heb je gelijk. En nou ja, dat klopt. En het is natuurlijk... mensen gaan zitten en moeten gaan lachen. Dus het is een voorstelling vaak zonder boodschap. Het is gewoon een avondje vermaken, lekker lachen. Dat is het, niet meer dan dat. Valt die lach ook altijd op het moment dat jij hem in je hoofd hebt zitten? Nee. Nee? Gek is dat soms, hè? Ja, het is heel gek. Dat je denkt, oh, dit moet het doen. Nee, dat denk ik dan wel. Maar dat is heel in de praktijk valt de lach vaak heel anders. Of totaal anders. Of helemaal niet. Of helemaal niet. Nou, nee, helemaal niet. Dat gebeurt niet. Maar, dat zou wel heel sneu zijn. Maar je hebt natuurlijk wel in de zomer, dan maken we het. En met de regisseur Paul van Ewijk. En dan zeggen, oh ja, dit is misschien grappig. En dit is misschien grappig. En dan doe je de eerste try-out. En dan komen er lachen waar je het helemaal niet verwacht. Of juist weer wel, maar op een ander moment. Of in een andere intentie bijvoorbeeld. Mm-hmm. Dus dat is wel grappig. Dat is het leuke van zo'n... Lijkt me zo moeilijk om zo'n cast ook samen te stellen. Want vroeger had je, wat je al zei, Piet Bamberger. Je had altijd een beetje dezelfde acteurs die erin speelden. Die zijn er vaak niet meer. Nee. Rudy Valkhagen is niet meer. Piet Bamberger is Joop niet Doderen. Meer. Joop Doderen. Joop Doderen is misschien ook wel een fantastische man. En vroeger had je ook Margreet Heemskerk. Ken je die Diana Dobbelman, die speelt altijd in die... Margreet Heemskerk, die zou dat nog wel leuk vinden om dat weer eens een keer te doen. Ja? Ja, die kwam ik onlangs nog tegen. Dat is trouwens niks. Oude Freule te spelen of zo. Ja, zoiets. Ja. Zij speelde ook misschien altijd nog wel grappig. Dat zou wel een goed idee. Doen. Ik zou de acteurs van toen, die nog leven, als je ooit een volgende productie maakt, hartstikke leuk. Freule in het Weeshuis. Zoiets. Ja. Ja, grappige titel. En dan jij als animeermeisje, weet ik veel, maar iets geks, weet je wel. Ja, maar je moet dus dat nu doen met acteurs van nu. Ja. Dat zijn over het algemeen niet de acteurs die daar heel veel ervaring mee hebben. Nee, en het is natuurlijk ook een beetje dat mensen willen... het is gewoon, het is wel een bepaald soort genre wat je maakt. En dat ik hou er heel erg van. En het publiek houdt er ook heel erg van. En acteurs die vinden daar soms wel eens wat van. Dat vind ik wel eens jammer, want het is kundig om te maken. Nou. Wordt het ook nog wel onderwezen op de toneelacademie? Nee, dat denk ik niet. Het is bijna een soort vloek in de kerk. Daar halen ze hun neus een beetje voor op, heb ik het idee. Dat denk ik ook, alleen het is toch... het is gewoon een uurwerkje wat je aan het maken bent. Hè? Dus mensen, als je die voorstelling maakt, dan moet je dus... Alles moet kloppen qua timing en dergelijke. En dat is... ik vind dat heel erg leuk om te maken. Alleen, en het publiek vindt het leuk om te zien. Nou, dat is het belangrijkste. Is het wat om het Theater van de Lach weer een nieuw leven in te blazen? Dus inderdaad weer om echt een Theater van de Lach op te richten? Ook onder die noemer? Onder die noemer. Nou, beschermd? Ik denk dat dat beschermd is. John Lanting die kwam altijd wel naar onze voorstellingen kijken. Is vorig jaar helaas overleden. Ja. Ik ben ook heel vaak nog bij hem thuis geweest om banden met hem samen te bekijken. Je had echt een band met hem? Ik had echt een band met hartstikke hem. Hartstikke leuk. Meerdere zelfs. Ja. Je kijkt ze allemaal terug. Ja.
Jij bent voor de grap, hè? Ja, jij bent voor de... maar ik moet hier alert zijn, merk ik. Als je niet verwacht bij de regionale omroep. Nee, zeker niet in Flevoland. Nee, zeker niet. Nee, hij keek je aan en dacht van, oh, dat kan ik hebben. Valt toch even tegen. Voor de tweede is het andersom, hoor. En hij had al een spraak toen hij binnenkwam. Maar goed, ga door. Ja. Jo, je bent een beetje uitgelachen. Ik ben uitgelachen, mijn excuses. Ga je die grappen nu ook in het script zetten? Ja, vanavond acuut. Dat zou ik zeer zeker doen. Doe je dat eigenlijk? Hou je rekening met de actualiteit? Als er iets leuks of iets ernstigs gebeurd is, dat je daar toch even aan refereert, dat vindt dat publiek altijd leuk, hè? Ernstigs niet. Maar als er bijvoorbeeld iets lokaals is, dan vind ik het nog wel leuk om daarop in te spelen. Maar dan moet het wel luchtig, iets luchtigs zijn. Het moet niet, wij zullen niet iets heftigs... Nee. Wat is het verhaal eigenlijk van Medisch Centrum Best? Voor zover er een verhaal in zit. Ja, er zit zeker een verhaal in. Oh ja? Ik ben benieuwd. Nou, wat wel grappig is, ik had voor de zomer... vorig jaar heb ik het geschreven. En toen wist ik niet dat er ontwikkelingen ontstonden. Dus het gaat over twee ziekenhuizen, Medisch Centrum Best en het Polderziekenhuis. En die moeten de concurrentie aan. En één ziekenhuis verliest. En in die twee ziekenhuizen, die ga je meemaken met verwikkelingen en relaties en toestanden. Jij zegt nu van, toen wist ik niet wat er aan de hand was, maar je hebt dan wel een soort van helderziende blik eigenlijk. Ik ben enorm helderziend. Het Medisch Centrum Best ziekenhuis en iets in de polder. Ja. En het speelt nu toevallig ook, dat heeft afgespeeld hier. Precies, dus het script was af. We hadden denk ik, we hebben de eerste twee weken gerepeteerd. En toen begon dat gebeuren hier. Dus ik dacht, oh nee, Drake, worden we hartstikke actueel. Maar uiteindelijk, het is een hartstikke leuk stuk geworden. Dus daar ben ik zou bijna zeggen, ga naar het ziekenhuis toe en zeg van, jongens, ik koop het op. Ik maak er een theater van, Medisch Centrum. Dat zou leuk zijn. Van het ziekenhuis in Medisch Centrum Best. Mensen ook gelijk kunnen blijven overnachten en zo. Een heel arrangement aanbieden. Nou, Jezus, morgens een bijtje brengen. En als je buikpijn krijgt van het lachen, dan ben je ook gelijk op de goede afdeling. En de maag-darm-lever-afdeling. Ja, zeker leuk. Ja. Maar het is dat polderziekenhuis wat jij zegt. Volgens mij zat het ook echt in Medisch Centrum West. Want daar was ook op een gegeven moment een verhaallijntje dat zij moesten fuseren. En dat zij op een gegeven moment het personeel uit het andere ziekenhuis erbij. Dat hebben wij. Ik heb eigenlijk alles gejat. Ja, maar beter goed gejat dan slecht zelf. Dat vind ik ook. Ja, dat is waar, ja. Je zei het zelf ook wel toen het periode met Paul de Leeuw was afgelopen. Heb jij daar nu nog steeds wel voordeel van? Dat mensen je toch steeds nog zien als Atje? Weet je wel, ik bedoel, zo werkt het in Nederland. Zeker. Kijk, ik sta natuurlijk vooraan op de poster. En dan denk ik zo, oh, dat is die gek van Paul de Leeuw. Eens kijken wat hij nu doet. Ja, maar het kan je ook een negatief achtervolgen, hè? Natuurlijk heb je dat ook wel eens. Maar ik bekijk het altijd een beetje positief. Ik vind het leuk als mensen me daaraan herinneren. En vaak is het wel van, oh, dat was een leuke tijd. Wat hebben we toen gelachen en dan ben ik toch de laatste die daar... Dat vind ik gewoon leuk om te horen. Dat is, En het Medisch Centrum Best, ligt er ook toevallig een patiënt die Paul heet? Schizofrenie of zo? De regie is door een Paul gedaan, hè? Zwaarlijvigheid. De regie is door een Paul gedaan. Een regie is door een Paul gedaan. Niet door deze Paul. Heb je nog contact met Paul de Leeuw eigenlijk? Ja. Wij zijn geen vrienden, maar we weten elkaar wel te vinden. En als hij met zijn nieuwe programma begint, dan stuur ik hem een appje. Succes en toi. Ja, en dan pakt hij flink uit. En dan zeker ook met de kijkcijfers, dan feliciteer ik hem daarmee. Ja. Dat vind ik leuk. Je had eerst in de Vlaamse pot, nu dan een parodie op Medisch Centrum West. Ben je al die jaren 80, 90 Nederlandse series een beetje aan het omdopen tot klucht? Nee, want ik heb volgend seizoen ga ik iets anders doen. Ja, dat mag ik hopen. Ja. Maar wat ik hetzelfde ga doen, is dat saai. Maar wat ga je doen? Dat wordt Heel Holland Lacht. Dat heeft niks met een tv-serie te maken. Niks. De titel ook niet. Dat refereert helemaal niet aan Heel Holland. Hoe kom je erop? Kom ik erop, hè? Heel Holland Kakt had ik dan leuker gevonden. Het Theater van de Lach. Ja. Vind je niet? Ja, maar dat vind ik toch... Nee, ik vind een scheidcomedy met jou en... Weet je, zoiets. Een scheid... Een comedy om op te scheiden. Toch? Ja, ik vind Heel Holland Lacht vind ik toch iets beter. Ja, dat snap is een beetje, is een ik denk dat het iets veiliger ook. Precies, dat vind ik ook. En waar gaat het over? Het gaat over een bak. Heel Holland? Het gaat over een bakwinkeltje. Waar iemand die taart kan bakken. En daar gebeurt ook weer van alles mee. Ik moet het nog bedenken. Oh, je hebt nog geen idee. Waar bedenk jij de dingen? Ja. Ik weet van John van Eert. Die schrijft het meeste op de achterbank van zijn auto. Als hij naar huis toe rijdt. Maar waar schrijf jij de dingen? Waar haal je inspiratie? Dat kan ik niet. Maar hij heeft een zelfsturende auto. Ik bedenk het altijd met de regisseur. En dan gaan we dat zo'n beetje samenvoegen. En dan nog een schrijver erbij ook. Want technisch kan ik het niet schrijven, maar ik kan wel grappen bedenken. Hoe kom jij eigenlijk bij de aangeschreven zoon van Jos Brinker Frank Sanders, Paul van Ewijk? Nou, ik heb toen ik 12 was, zat ik bij Music Worker op Star van Jos Brinker Frank Sanders. Nou, 18 heb ik daarbij gezeten. En daar was Paul toen ook betrokken, want die studeerde toen theaterwetenschappen. En die heeft toen zijn afstudeerproject bij Star gedaan. En zo kende ik hem. Een paar jaar uit het oog verloren. En toen
trof elkaar weer. En zeker bij dit soort projecten, dan vraag ik hem om te regisseren. Ja. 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 Never change a winning team toch ook. Precies. Toch, ja. Leuk. Hey, je staat binnenkort in de Meerpaal, dat is aanstaande... in Theater Het Voorhuis, dat is aanstaande zaterdag. En dan sta je inderdaad ook nog in de Meerpaal op zaterdag 11 mei. Dat is dan in Dronten. Dus je staat zaterdag in Emmeloord 11 mei in Dronten in de provincie. Tot wanneer loopt deze... is gewoon het einde van, tot eind, einde van het seizoen? Tot eind mei. Tot eind mei. Ja. 25 mei doe ik uit mijn hoofd. Maar okay. Dat weet ik niet zeker. En je doet er dus nog... een stuk of 30. 25, 30 zo'n beetje. Ja. Okay. En daarna is het dus tijd voor heel Holland... Lacht. Eerst vakantie en dan heel Holland lacht. Ja, maar ik vind het wel bijzonder dat je dan... Want je moet natuurlijk een tijd van tevoren doorgeven aan het theater... wat dan moet je in ieder geval een titel door gaan geven. Hè? Nou, ik moet in juni dus nu al doorgeven wat ik het jaar daarop weer ga doen. Oh ja, en wat ga je daarna dan doen? Dat weet ik echt nog niet. Nee daar ben ik nu dus aan het bedenken. Dat weet ik niet. Dus als je een idee hebt... Nou ja, ik heb genoeg ideeën. Maar heel Holland weet het niet. Heel Holland weet het niet. Is ook een vervolg op Heel Holland lacht. Zou kunnen. Ja. Heb je al een cast rond voor Heel Holland lacht? Ja, want dat ga ik met Sabine en met Onno samen doen. Sabine Beens en Onno Innemee. En de vierde is nog een vraagteken. Dus dat wordt nog spannend. Nou, ik bedoel... Is toch... Het is niet dat ik zo ga... Nou, dan heb je allebei. Ja, dat maakt het niet uit. Ja. Je kunt er gewoon... Nee, maar hij kan allebei. Nou. Hij kan allebei. Oké, okay, ja. Nou leuk. Kan ook heel vrouwelijk zijn. Oké. Okay. Nou, nee, ik moet echt zeggen, kan ook heel mannelijk zijn. Goed. Als het een goede dag heeft. Hoor. Als ik een goede dag heb. Dat even tussen. Oké, Arjan van Bavel, Medisch Centrum Best. Zaterdag te zien in Theater Het Voorhuis in Emmeloord. En anders dus 11 mei in de Meerpaal in Dronten. En anders op jullie website nog voor tussenliggende plaatsen in die periode. Leuk dat je er was. Leuk dat ik mocht komen. En nou, leuk dat we theater in gaan volgend seizoen. Dan, ja, hartstikke gezellig. Hartstikke leuk. Zal ik eerst even een auditie nog doen ook? Nee, neem hem gewoon aan. Dat was dit. Dit was hem, hè? Dit was de auditie. Gaat het zo makkelijk? Dankjewel.